Welcome. Weegschaal mensen, het is de week waar jullie weegschaal mensen komen achter de geheim van een boodschatter. Dus ik weet niet wie is deze boodschatter, maar informatie komt even boven water. Een scorpion wordt succesvol, want de scorpion komt achter wat een boodschatter heeft gedaan. Dus hou vast, omdat informatie is nou boven water. En de 9 van de staven is gewoon geheim wat de boodschatter houdt. Een scorpion wordt succesvol daarover. En ik zie dat de scorpion gaat collaboreren met mensen in authority om op te leveren en vertellen wat een boodschatter heeft gedaan. Oké? Dus maandag of ergens in de week, omdat het hoeft niet per se op maandag te gebeuren, oké? Jullie weegschaal komt achter wat een Ram-family heeft gedaan. Een cycle is gehouden tussen jullie en deze Ram-family. Jullie weegschaal recognize dat deze family had de waarheid niet gesproken. Jullie weegschaal recognize en je staat stevig in je schoenen tegen een ram en its family. En een ram en een man en een vrouw. Omdat ze gebruiken een maag om heleboel geld te verdienen en heleboel geld bij te komen. En nou mensen is nou van boven. En recognize, omdat in de huis van de waterman, dat is authoritarian, mensen nou recognize dat een maag was gebruikt om een heleboel geld te verdienen voor een ram family. Dus jullie weegschaal mensen nou krijgen heel veel data en informatie over een ram family. En je krijgt nou om achter te komen wat deze mensen hebben gedaan. Voor sommige van jullie, je begint soms soort van cycle met een Leo. En Leo moet heleboel geld even gaan terugbetalen. Jullie weegschaal recognize dat een Leo uit de waarheid niet gesproken. En je begint soms soort van contractual overeenkomst met een Leo family. Als we kijken de energie met de maag, sommige van jullie dat is getrouwd met de maag of zo, je komt achter dat de maag is een heleboel problemen vanwege wat een ram heeft aan de maag verteld en gebruikt een maag. En een maag is nou in een heleboel problematische situatie. Dus als je recognize family issues, informatie over family en een stier moet heleboel geld gaan even terugbetalen, omdat mensen recognize wat een stier heeft gedaan. Dan als we kijken, de energie van de 8 van Bochel 88 is de energy vibration voor jullie in deze week. Maar het is emotional situatie met u en je man of vrouw. Nou, dit is een situatie waar deze man of vrouw is zeer emotional. Deze persoon zit na te denken aan de verleden. Deze persoon heeft problematische situatie. Deze persoon nou probeert om een oplossing hier te vinden. Heleboel problemen, heleboel chaos. En heleboel van jullie weegschaal nou denkt over aan een situatie in het verleden. Met soms soort van getrouwd of samenwoning contract of zo. Dat was tussen u en een andere persoon. Heleboel van jullie wordt succesvol overkomen crave. Heleboel van jullie nou komen achter dat de crave aan de waarheid niet gesproken. Een crave en een stier heeft heleboel geld verdiend. Dat was niet van ze. En mensen nou recognize dat een stier of een crave gegeven heleboel geld en een tweeling nou komt achter hoe dat is gebeurd. Dus heel veel van jullie komen achter dat de crave was niet eerlijk. En de crave heeft heleboel geld gekregen van een stier. En deze mensen waren vrienden aan elkaar. En nou, je krijgt om iets achter te komen. Wie is deze familie en hoe deze familie zit in elkaar. Soms soort van nieuwe liefde komt in je leven. Ik zie dat sommige van jullie dat was getrouwd met een maag. Deze maag gaat, wil jou verlaten. Sommige van jullie, deze maag is je zoon. Maar ik zie dat er is een nieuwe liefde in een maag leven.
En ik zie dat een maag nou have heel veel liefde voor een stiermaag of steenbok person, omdat de maag recognize dat jullie weegschaal was niet goed bezig. Dus deze maag recognize, hey, iets is niet goed. Misschien is de energie van een zus of een vriend of een kennis. Een maag nou recognize dat, hey, weet je, maar je was niet goed tegen mijn vriendin of goed tegen iemand en dat was de liefde van mijn leven. Dus some sort of a communicatie komt op waar het zoiets als je zoon of je dochter gaat zeggen, ja, ik ga het niet goed met mijn huwelijk, ik ga het niet goed met mij en mijn partner, dat komt op, oké? Sommige van jullie, als je hebt een dochter dat is een stier, je dochter komt achter dat je partner heeft een nieuwe liefde en het is een steenbok, oké? Dan we zien problems en jullie weegschaal zitten bidden voor je dochter, omdat jullie recognize dat de dochter is niet goed in zijn veld. Is zoiets als je dochter en zijn relatie is niet goed of zijn huwelijk is niet goed, maar heel veel van jullie dat hebben een dochter dat is een stier, is nou in een heleboel problematieke situatie, emotionele situatie, problemen, conflicts en je probeert een oplossing voor je dochter en je probeert daar te zijn voor je dochter en de kinderen, je kleinkinderen, omdat je recognize het gaat niet goed met je dochter. Dus als je dochter is een stier of een steenbok, je gaat dat nou zien. Jullie oude waterman weegschaalvrouw, je hebt echt soms soort van problemen om geld even te kunnen terugbetalen. Heel veel van jullie weegschaalvrouw is zoiets als je hebt geld krijgen van een stier. En een stier, je gaat nou recognize dat deze stier is nou in financieel problemen. Soms soort van geld dat je hebt geleend, moet best wel gaan terugbetalen. Dus ik zie moeilijkheid voor jullie weegschaalvrouw dat het geld genomen van je zoon of van een zakenman, een witgoedman of zo. Problematic situatie komt op. Dus soms soort van netwerk en collaboreren dat jullie weegschaalmensen was in komt tot een eind omdat soms soort van moeilijkheid en mensen nou hebben soms soort van verstand van wat is gebeurd in het verleden. Dus jullie weegschaal iets van het verleden tussen u en een stier en een kreef komt nou echt boven water. Je komt daar best wel uit, maar je gaat nou recognize dat een kreef was niet goed bezig, oké? Meer zo van jullie gaat stevig in je schoenen staan en je gaat behind en weglopen van een familie, omdat je recognize dat deze familie is niet goed bezig. Heel veel van jullie moeten heel veel geld gaan terugbetalen van some sort of contractual overeenkomst aan een steenbok person, omdat de steenbok was opgelegd heleboel geld. Jullie worden succesvol overkomen een tweeling, omdat mensen recognize dat de kreef samen met een jong steenbok had iets gedaan dat was niet doorbocht. En doordat succes is hier. Je wordt succesvol over een tweeling, maar moeilijkheid voor jullie weegschaal. Omdat je komt in financiële problemen, omdat de kreef bracht jullie weegschaal in financiële problemen. Mensen nou hebben soms soort van verstand van zijn kinderen. Jullie weegschaal, je kinderen, dat is je dochter, dat is een steenbok en of een stier is een heleboel problemen. Problemen voor deze persoon. Deze stier of steenbok person is jong, is je dochter of is kind op school of zo. En this is a young person that have a issue, problemen thuis en dat soort of thing. En je zit om te bidden voor deze person, dat deze person houdt het probleem komen. Onverwacht verrassing komt omdat mensen nou recognize dat een maag, sommige van jullie vrouw gaat je maagzoon even geld, je gaat even vragen om financiële hulp van de maag, omdat jullie weegschaal is nou in problemen om geld even terug te betalen. Dus de moeilijkheid komt tot een eind omdat
Ik zie dat de stier gaat jullie weegschaal helpen, of je zon, dat is een maag, gaat jullie weegschaalvrouw helpen, oké? Emotional problematisch situatie voor een vis. En jullie weegschaal, nou, kom achter iets over een vis van de verleden. En jullie weegschaal recognize dat een vis was verliefd op een Stenbock-vrouw. Dus het is een situatie waar, zoals als jullie weegschaal, had je hart aan een vis, maar je recognize dat deze vis hebben geen interesse in jou, maar die is en is verliefd op een Stenbock-persoon. Een maagman gaat nou geld even gaan aanvragen van jullie weegschaalvrouw, omdat de maagman nou recognize dat jullie weegschaalvrouw hebben ze voor heel veel geld genomen. En een maagman gaat even terug bij jullie weegschaalvrouw om wat geld te nemen, omdat deze maker nou recognize dat jullie weegschaalvrouw hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. Voor de rest, ik zie dat sommige van jullie, dat is in een relatie met een maag. Je komt achter dat deze maag is verliefd op een Stenbock persoon. Zijn hart is bij een Stenbock persoon. Het is best wel moeilijk, omdat voor sommige van jullie is je man. En je gaat nou recognize, omdat ik zie dat sommige van jullie gaat nou recognize dat deze situatie is dat je huwelijk wordt kapot, en is omdat je man, dat is een maag, is verliefd op een Stenbock. En ik zie iets over deze situatie is dat daarom heel veel van jullie weegschaal is zo verdrietig, omdat jullie weegschaal recognize dat je maagman is nou wil gaan scheiden, wil uit de huwelijk vanwege doordat daar is iemand anders, en het is een beetje moeilijk voor jullie, oké? Dus ik heb iemand op de workvloer, dus deze maagman zie iemand op de workvloer en het is either een ondermaak of een Stenbock. Dus hier zie je. En this is zeer emotional, omdat je recognize iets klopt niet. Oké, en je recognize dat er is iets meer aan de hand. Dus als je bent in een relatie en je bent getrouwd met een maag, dan kom je daarachter dat er is iemand anders en ik ken iemand die is op de workvloer. Oké. Dus heel veel van jullie zit nou te helpen je dochter en de kinderen. Je recognize dat je dochter en de kinderen is in problemen. En je zit te helpen je dochter en je kinderen uit problematische situaties. Sommige van jullie komen achter dat je dochter huwelijk is on the rocks. Oké. Namaste, tot volgende keer.